In het vorige deel fietsten we van Saarbrücken door de Vogezen naar het zuiden. En we eindigden hier in Villers-Sexel. En in dit deel fietsen we verder naar het zuiden via de Ognon-rivier, richting Besançon, de Jura en dan verder naar het zuidwesten richting Mâcon en de Auvergne. Ik zal nu even inzoomen op Villers-Sexel, waar we in de laatste video zijn gebleven. Hier loopt een mooie fietsroute langs de Ognon-rivier over een oud spoortracé. En die gaat hier richting Besançon. Na de Vogezen fietsen we over een laagvlakte, omdat we de rivierdalen kozen en een oud spoortracé volgden. Die spoorlijnfietspaadjes lijken wel leuk, maar in praktijk zijn ze erg saai. Je moet overal langs hekjes en vaak heb je weinig zicht op de omgeving. Ook vermijden ze de dorpjes, daar ga je helemaal omheen. We fietsen veel liever over rustige wegen, wat op en af, langs leuke dorpjes. Dat is allemaal veel afwisselender. Oké, we volgen hier weer onze route en zoomen weer in Villers-Sexel langs het Ognon fietspad richting Rougemont. Gisteren kwamen we vanuit Lure en hebben een camping in Villers-Sexel, dat ligt hier. En vanochtend zijn we zo gefietst langs het spoorfietspad. Hier hebben we een stukje moeten klunen, dit is onverhard. En nu gaan we naar Rougemont en dan hier houdt het fietspad op. En dan gaan we weer verder. Een knooppunt fietsroute. Naar de spoorwegen, fietsroutes, nu weer de knooppunten die ook hier in Frankrijk zijn doorgedrongen. Ja, hier staan we in Besançon in de regen. Schuilen. Gelukkig net bij een bakker. Pizza eten. En nu staan we bij een school. Overdekt. Een tafeltennistafel. Een picknickbankje. De school is toch dicht vanwege vakantie. Dus hier kunnen we nog wel even de bui afwachten. Even lunchen.
nou een beetje opgedroogd. Daar klaart het echt helemaal op, hopelijk. Nou, deze was een natte bedoeling. Nu fietsen we langs de Doeks. Via een mooi fietspad. Gelukkig helemaal geen verkeer hier. En dan hopelijk is de camping droog. Dan kunnen we droog de tent opzetten. Nog een uurtje fietsen, denk ik. Vandaag is het mistig. We fietsen nu langs de Loer rivier. We maken een mooie tocht door de Jura. Via allemaal kleine weggetjes.
Cirque de Boom. Een steile weg naar beneden, naar het dorp. En nu staan we bij de Cirque de Boom. Daarachter ligt het dorpje Baume-les-Messieurs. Dit is het leuke stadje Romanée. Allemaal art. Kerktoren. Daar ligt Mâcon aan de rivier de Saône. We fietsen nu door de Beaujolais-streek. De laatste klim van de dag.
meteen een forse klim richting Lamur. Een pas van 600 zoveel meter. We zijn nu ongeveer op de helft, denk ik. En daar komt de Beaujolais vandaan. Deze streek. De klim is gelukkig niet al te steil, want het is aardig warm. Château de Varennes. Ja, en dit is dan de top van de Col de la Croix de Marchand. 685 meter. Dat is best wel lang. Niet te steil, maar wel lang. Zeker als je al gesloopt bent door die vlakte hierachter.